middag. De kop is er vanaf. Mogen u namens de organisatie van het DCL Treffen 2004 en van Zorgsvereniging De Gangmakers van harte welkom heten op deze middag. De Limburgse matinee. Hier op het koor nemen ons zo samen, nemen de kapel een stukje fantastisch koor. Ik kan rustig zeggen dat dit het beste koor is wat hier dus middag optreedt. Dames en heren, wij gaan genieten van die bloemen der liefde